FC Utrecht uit, dat is geen lastige opgave voor de Rotterdammers, die hier vorig seizoen nog met 2-1 verloren. En het jaar daarvoor met 3-0. Maar dit Feyenoord, dat is een ander Feyenoord. Met Nicky Hofs hier aan de linkerkant aan de bal. Hofs zoekt natuurlijk Makai. Voor het eerst na ruim 7 minuten. Makai even op een gevaarlijke plek in de buurt van het doel. Aan de andere kant dan is dit slordig. Wat wil Pieters met die bal? En dan Grandel in botsing met Slory. Ja, die keeper die moest wel, want daar werd beroerd teruggespeeld. Het levert Grandel en Slory een blessure op. Zorgen zijn een beetje af te lezen op het gezicht van Marwijk. Zeker als Slory niet verder kan. En met dus, nou wat later blijkt, een gebroken middenvoetsbeentje naar de kant moet. Vorig seizoen verloor Feyenoord de eerste wedstrijd met 3-0 bij Groningen. Ron Vlaar, goede opening naar de linkerkant. De Cler is mee opgestoomd. De Cler met twee man krijgt die bal toch nog bij Makai. Makai met terug naar het doel, terugleggen. Luigi Bruins, Bruins schiet, Bruins scoort. 1-0 voor Feyenoord. Grandel ziet daar niet goed uit hoor, bij dat afstandsschot van de gelegenheidslinkerspits Luigi Bruins. Cornelissen met de bal naar Sander Keller. Utrecht probeert het wel, maar de Cler goed voor de man. Ruimte nu in de counter voor Feyenoord. Met Nicky Hofs. Hofs moet die bal breed leggen, wil het ook. Maar dat wordt verhinderd. Hofs voorlangs. Naar de rust bij Utrecht een andere doelman. Grandel naar de kant, toch geblesseerd. En Michel Vorm is zijn vervanger. En die moet meteen in actie komen hier als Tim de Cler voor hem opduikt. Paasje naar Hofs. Het is geen buitenspel. Hofs met Worm. Hofs zonder Worm. En Hofs scoort 2-0. Perfecte counter van Feyenoord. En wat is het toch belangrijk dat ook hij weer helemaal fit, gezond en in vorm is. Nicky Hofs. Utrecht speelde zeker niet slecht, maar Feyenoord is gewoon effectief. Ook hier nu Hofs naar Makai en het is 3-0. Zo heeft ook Roy Makai zijn eerste doelpunt dit seizoen in de Eredivisie te pakken. Feyenoord begint uitstekend aan het seizoen. En ook Makai was één van de drie doelpuntenmakers in Utrecht. En voor Marwijk kan tevreden zijn. Feyenoord wint. Afgetekend.